Hoi hoi, ik ben Sven Peter en ik ga jou vandaag 3 tips geven die jij direct kan toepassen tijdens jouw volgende college. De tips zijn erop gericht om vanaf begin af aan van je college direct meer eigenaarschap en ook meer interactie te creëren met jouw studenten. Oké, ben je er klaar voor? Hier komt tip nummer 1. Introduceer Elmo. Elmo is een afkorting die staat voor Enough, Let's Move On. En het geeft jouw studenten de mogelijkheid op het moment dat ze bijvoorbeeld, eigenlijk wel snappen waar je het over hebt, om dat signaal te geven. Het geeft een stukje eigenaarschap en op het moment dat je er dat signaal krijgt, via de chat of misschien wel via de camera, via zo'n kaartje, dat geeft jou ook de gelegenheid om het even af te ronden en ook de snelheid in je colleges te houden. Tip nummer 2 is de ticket to pass. Je kent het wel, van die studenten die altijd super makkelijk meedoen. Maar je kent ook wel eens van die studenten die er even geen zin in hebben. Mijn idee is, waarom zou je er geen ruimte voor geven? Juist voor mensen die even een beurt willen overslaan. Want er is toch niks minder dan je eigenlijk heel erg onveilig voelen. De ticket to pass geeft de student een mogelijkheid op het moment dat ze een beurt krijgen, hetzij van jou of zij van een andere student, om even letterlijk te passeren. Ik pas even. Het is denk ik een heel mooi middel en een simpel middel om ook veiligheid in online colleges terug te krijgen. En ben je er klaar voor de allerlaatste tip, tip nummer 3. Dat is het koffiekopje. Dit kan je net als de Elmo en de pass ook via de chat doen, maar natuurlijk ook via de camera. Dat is eigenlijk ook nog best wel leuk, dat je allemaal verschillende koffiekopjes krijgt. Maar dat is een mogelijkheid die je aan studenten geeft om ook zelf te bepalen wanneer er een pauze in de colleges komt. Dus koffiekopje als 3e tip, een enorme leuke manier om ook interactie te hebben met je studenten en om ook hen de mogelijkheid te geven om aan te geven van hey, het is even goed genoeg voor nu. Ik ben super benieuwd, welke van de 3 tips ga jij volgende college toepassen? Laat even in het commentaar, in de comments van deze video, de tip die jij de volgende college gaat gebruiken, laat even weten. Oké, leuk dat je gekeken hebt en ik zeg tot snel, hoi hoi!